woorden verzinnen in de tweede taal of in een metafoor. Het is verwarrender dan nooit, waar is de hoop? Geloof niet meer in wat dat wordt beloofd. Beroofd van al die vrijheid die ons zo gezegd niet toe behoort. Je hebt mijn ziel vermoord, maar ik voel mijn hart nog kloppen. Nee, niemand kan ons stoppen, nee. Wij de vrijheidsstrijders blijven knokken. Expressie expressief, ik exprimeer me door mijn teksten explosief en lanceren offensief. De laatste tekst, de laatste raps, het laatste woord, de laatste brief, de laatste pagina, de laatste keuze kiest voor de rebel rebelleert. En de wereld wordt veranderd naar een plaats waar de mens geen keuze heeft. Wereldoorlog 3, de mens tegen de industrie, politie, politici. Gevangen in een wereld die mijn wereld niet kan zien. Opgesloten in de robotmaatschappij, netjes lopen in de rij. Fuck die shit is nu aan mij. Het is aan ons nu, tijd om terug te vechten. Het is aan ons nu, we gaan spacen op ons recht. Het is aan ons om te beseffen dat het zo niet verder kan. Het is aan ons om te zeggen dat het plan niet pakken zal. Het is aan ons nu, tijd om terug te vechten. Het is aan ons nu, we gaan spacen op ons recht. Het is aan ons om te beseffen dat het zo niet verder kan. Het is aan ons om te zeggen dat het plan niet pakken zal. Het is aan ons nu, ook al sta ik hier alleen. Is dit geen one-man show, ik heb die mensen om me heen. Die luisteren en kijken, fluisteren of zwijgen. Zoveel moeite doen om mijn teksten te bereiden. Het is aan ons om te bewijzen dat we wijs genoeg zijn. Stop met onderwijzen, stop met mij de weg te wijzen. Hoe meer dat ik erover denk, hoe meer teksten dan geschreven. Hoe meer dat ik erover zeg, hoe meer ze lopen over lijken. Egotrippers, priesters, politiekers, al dezelfde rang. Advocaten, rechters en juristen, niemand maakt me bang. Je creëert je eigen regels, zit niet in mijn mensenlevens. Leugens camoufleren, operaties die niemand mag weten. Als de cirkel maar blijft draaien is de doelstelling geslaagd. Onschuldige slachtoffers opgeofferd door de staat. Mensen rebelleren, zo ontstaat er mensenhaat. Maar het is aan ons nu, het gewone volk praat. Het is aan ons nu, tijd om terug te vechten. Het is aan ons nu, we gaan spacen op ons recht. Het is aan ons om te beseffen dat het zo niet verder kan. Het is aan ons om te zeggen dat het plan niet pakken zal. Ja, het is aan ons nu, tijd om terug te vechten. Het is aan ons nu, we gaan spacen op ons recht. Het is aan ons om te beseffen dat het zo niet verder kan. Het is aan ons om te zeggen dat het plan